19 jaar hier. Ja. Ik neem aan naar volle tevredenheid. Ja, zeker. Alleen beginnen de trappen een beetje te tellen. We hebben overal trappen in huis. Maar Oh dat, jee. ja, maar het gaat nog. Dus het is... We wonen hier heel graag, ja. Dus, ja, we hebben boven een heel mooi uitzicht. We zien iedere avond de zon ondergaan. Dat vroeg ik me Dat af, is een want luxe, hier is nogal veel begroeiing. Dus ik dacht, wat jammer. Als die er niet was, hadden die mensen een veel mooier uitzicht. Maar dan als je, Ja, als je daar is onze kamer. Hè. Dus daar kijken wij wel. Kijken over de huizen heen. Oh, dus de woonkamer is eigenlijk boven? Ja, ja, we hebben hier beneden alleen een hal en een garage. Ah. Ja. Oké. En het varkentje? Dat heeft boven op de wei gestaan, maar dat is een beetje stuk. Dus die stond daar eigenlijk om naar de RD4 te gaan. Maar zijn achterste is helemaal kapot. Maar hij staat hier zo mooi dat je... Of ja, je ziet niet dat hij stuk is, laat ik het zo zeggen. Het is te leuk om hem weg te doen. Ja, en hij staat nou voor mijn compostvat. Ja. Nou, dus ja, dus het is een biologisch geheel, zullen we maar zeggen. Eigenlijk op weg naar de slacht, maar dat... Och, Germ. ja, maar Oh. hij heeft ook zijn snuit kapot. Hij is een keer van de heuvel. We hebben een hele steile heuvel achter het huis. En daar is hij een keer van afgevallen. En zodoende heeft hij van alles kapot. Ze zeggen wel eens zo stom als het achtereind van een varken, hè? Maar aangezien hij geen achtereind meer heeft, moet het wel een heel slim beest zijn. Vast, ja. Oh, daar komt... De buren. Komen Ben. Hi Ben. Stil zijn. Ja, weet ik niet. Ik weet niet wat we ons aan... Wat Wat gaan jullie doen? allemaal gaat gebeuren. Ik Nou, stond vast bloemen aan het plukken en hij stopt hier opeens L1. Ja. Of wat is het? Onderweg. Ja, onderweg. Oh, nou. Zeg Ja, je? wij hadden iets gezien en wij vroegen ons af wat dat precies... Maar dat blijkt dus de huisvlijt van de kleinkinderen te zijn. Oh, daar die mooie stenen. Ja. Moet je boven die hoofden dus gaan kijken. Oh, op jij. De hoofden, Ja, de koppen. de koppen. Koppen van Preta. Mijn man maakt hoofden van mensen. Ja. Echt waar? Ja. En waar kunnen we dat zien dan? Ja, dan moet je hier de trappen op. Ben, je krijgt wat verdomme. Ja, een hele fijne uitzending. Mensen ook wel Ja. bieden. Dankjewel. Ja. Er is hier van alles te beleven in de straat. Je bent bedankt. Graag gedaan, hè. Doei, doei. Hoi. Ehm, Ja, mogen we dat zien? Want het maakt... kom Ja, maar, ik ben... kom maar. Ja, ik verwacht zo. Ik zit in een literatuurclubje en die vrouwen komen zo. Dus ik wilde alles een beetje op orde hebben. Wat heb je leuke schoenen trouwens? Ja, mooi hè. Ja, Oh, hij is gewoon thuis. Goedemiddag. Hallo. ja, het is even een overval. Ja, nogal. Ja. Dan bent u meneer Lortie. Nee, Ik ben meneer Lottie. Nee, je bent meneer Voorhoeven. Ja, Peter Verhoeven. En Bas van der Zwaan. Oh kijk, ja inderdaad. Oh, u woont hier echt adembenemend mooi. Dat is zo, ja. En wij reden net, omdat het hier doodloopt, reden we ook weer terug. En toen viel het oog van onze cameraman op de gekleurde, beschilderde keitjes. Ja. En dat hebben de kleinkinderen gedaan, begreep ik. En toen kwam buurman Ben, die kwam langs gereden en die zei tegen Ria... Ja, maar dan hebben jullie de koppen nog niet gezien. En toen zei Ria van, ja, die maakt mijn man. En toen vroeg ik aan Ria, mogen we die dan zien? Ja, dan moeten we naar boven. En wie zijn jullie? Wij zijn van L1, het programma Onderweg. Onderweg. Ria kende het en die... Heb ik ook wel eens gezien. Wij rijden ALM Provies rond. En als we ergens iets zien dat ons triggert, dan proberen we een gesprekje aan te knopen met de mensen. Ja, dat doen we al ruim 10 jaar en dat levert nog altijd hele leuke ontmoetingen op. Leuk. Ja. Maar ik snap dat het een beetje een overval is. Maar die koppen, hè, zijn dat allemaal bestaande mensen? Ja, dit zijn portretten, ja. Dat zijn kleinkinderen dit, ja. Oh. Dat zijn mijn kleinkinderen, ja, of niet. 3 van de 7. Waar zijn die anderen? Allemaal een zoon van mij en kennissen van mij. En
Ze staan een beetje fout nu. We hebben voor de vorst alles bij elkaar gezet. Want het Kijk, heeft ze één staan nacht- zo dat ze naar één binnen nacht kijken. gevroren. Ja, ik dacht al, daar is over nagedacht. Dus als u binnen zit, Ze dan kijken naar kijkt u... binnen, ja. Ze Ja. kijken naar binnen. Ja, Ja, ja. wij zitten diep daar. Dat is onze kamer. Het is een hele bijzondere plek en het zit heel ingenieus in elkaar, het huis. Ja. Ja, dat We is... zijn heel blij dat we hier kunnen wonen. Zou ik ook zijn. Luxe is dat. Ja. Rustig. Ja, dat is leuk. In het voorjaar, we hebben hier met een aantal mensen uit de straat, beheren wij op een bepaalde manier. Waardoor we in mei, juni honderden orchideeën hebben. In de Wilde tuin. orchideeën. Ja. Wilde orchideeën. Ja. Maar waren die er van nature? Ja, toen wij 19 jaar Het geleden hangt van het kwamen, beheer af. Hè, ja. waren die er al. De mensen die hier gewoond hebben, die hebben het op die manier beheerd. Het is in zo'n kalkgrasland moet je- per jaar maaien Ja. Op een bepaalde en manier dan beheren. hou je dat in stand. Ja, dat is heel Dus bijzonder. dat is Er was toevallig gisteren nog iemand hier uit Wageningen, omdat we één plantje hebben dat in Nederland uitgestorven is en hier nog op de helling staat. Dus niet uitgestorven. Dus Eentje, niet één uitgestorven, exemplaar. ja. Oh, maar dat is... Ja. Ja, maar nu ben ik extra gekieteld, want ik maak ook nog een natuurprogramma bij L1. Oeh, En dat is wel... hoe heet het plantje? de franjigentiaan. Ja, die is nou niet meer te zien. Het is helemaal Gisteren is iemand uitgebloeid. hier geweest om zaad te oogsten voor de zaden, voor het levend archief van professor Chaminet uit Wageningen. Die verzamelt zaden en de franjigentiaan had je nog niet. Dus was iemand uit Wageningen gisteren hier om zaad te oogsten, maar hij heeft op de knieën gelegen en geprobeerd, er was geen zaad. Dus Dus die ging onverrichterzaken. onverrichterzaken en hevig Ja, maar hij was teleurgesteld. wel- ja, maar Hij was wel heel blij dat hij nou wist waar hij stond. En dat hij zei, ja, dat is waarschijnlijk de enige plek in Nederland waar, Ja. waar die voorkomt. staat daarboven, ja. Dus Wat gaaf. Dat is leuk. Ja, dat is heel bijzonder. Wist u het? Ja, Ja, we hebben 4 jaar gezegd, geleden ja. heeft hij er ook gestaan. En toen wisten we al dat hij heel, heel zeldzaam was. En dan kan het jaren duren voordat hij weer opnieuw bloeit. Ja, dat kan. Oh. Hangt er vanaf. Het is nu een nat jaar geweest. En dat vindt hij vocht lekker. nodig, ja. Dat vindt hij lekker. Oké. Dus dan komt hij weer. Die wortels die zitten in de ronde. En franje, Gentiaan, dat klinkt als wilderig. Als uitbundig bloeien. Nee, het is een heel klein, Zal ik hem laten zien? Ik heb Ja, hem ook- heel graag. het is Ik een heb heel hem- klein blauw bloemetje. En aan het bloemetje zitten een paar haartjes. En dat maakt hem een franje gentiaan. Om hem te onderscheiden van anderen. Kent u ze inmiddels allemaal? De orchideeën die hier... Die hier groeien, ja, natuurlijk, ja. Ja. Inventariseert u zelf? Dus Ja. heeft u alles... We tellen al 10 jaar hoeveel er groeien. Ja. U bent orchideeënteller. Ja, Zo onze is het. buurman die heeft daar een heel mooi artikel over geschreven in het Natuurhistorisch Maand. Ja, weet het nou? Natuurhistorisch maandblad. Ja, Natuurhistorisch Van het Maand, Natuurhistorisch Genootschap. ja, Ja. precies. Ja. Daar heeft hij een artikel geschreven over de 6 van de 8 huizen die hier liggen, beheren hun Het tuin op die manier. is Dus wel dat is heel leuk, bijzonder. ja. Ja, dat is bijzonder. Ja. Dus dat Deze doen meneer er is 2 niet gisteren mee. Dat is gisteren, Daar deze doen we er is, 2 niet mee. ja, eentje is net, oh dit is hem. Nou ja, oh ja. Ja, Hier dan- zie je de franje. Ja, aan ja, de- ja, ja. ja. Laat hem even zien aan de camera. Ja. Ah, mooi. Ja, Dat is echt hem. een mooie. En dat was eind september. En nou is hij En uitgebloeid. deze foto is 3 weken geleden gemaakt. Dan zijn we net te laat. Ja. Ja. Maar ja, goed, gelukkig hebben we de foto's nog, hè. Ja. Maar dat is echt heel bijzonder. Dat dat is de leuk, bewoners... Een natuurgebied maken, als het ware. Ja. Ja, en beheren. En beheren, ja. Ja. Ja, maar achter onze wei is een wei, die wordt ook zo beheerd. Ja. En daarachter heeft Limburgs Landschap net een paar, hoeveel vierkante meter is het? 6 hectare 6 hectare, ja. Een paar afgeplaatst. vierkante meter. 6 hectare Ja. afgegraven. Ja. En daar moet ook op den duur een kalkgrasland verschijnen. Met de nodige orchideeën. Dus dat is heel bijzonder. Ja. Wat dat betreft wonen we in een prachtig gebiedje. En de wei is van? Is van het Elisabeth Stroevenfonds in Maastricht. Ja, die wordt beheerd door het Limburgs Landschap. Ja. Oké. Stroeve heeft dat aangekocht. En Limburgs Landschap beheert het. En waarom draagt het fonds die naam? Wie was dat?
Elisabeth Stroeven. Ze hebben de naam aangenomen. Het was vroeger het burgerlijk armenbestuur of zo. In Maastricht. En dat is het Stroevenfonds geworden. En ze hebben het genoemd naar een vrouw uit 16 zoveel die heel veel voor arme mensen deed. In Maastricht. Maar inmiddels doen ze heel veel, het is een heel rijk fonds. Ze doen heel veel voor de cultuur. Ze hebben in Maastricht net een groot complex, daar zijn ze mee bezig. Waar allemaal kleine dingetjes, kleine winkeltjes en sociale dingen, de voedselbank en dat soort dingen in komen. Ze hebben Kasteel Wielrijk gekocht indertijd, voor €1. Daar zijn we toevallig allebei vrijwilliger. Dat is ook van Stroeven. Daar wordt ook veel geëxposeerd, geloof ik. Ja, het is een tentoonstellingsruimte bij. Een hele mooie expositie. Het is een mooie expositie van het echtpaar Eijk op dit moment. Hebben die niet ook een keer water binnen gehad? Ja, zeker. Na de corona kwam het water. Nou ben ik, want onze tijd zit erop. Wij nemen altijd 11 minuten op. Daar gaan we niet meer in knippen, omdat we graag oprechte televisie maken. Die zitten er nu op. Maar als onze cameraman weer niet zo goed, we noemen hem ook wel Arendsoog. Als hij niet zo goed op gekleurde keitjes had gelet, hadden we dit bijzondere verhaal over de orchideeën, de Franje Gentianen. Ja. Nooit kunnen optekenen. Dus. Ja, wij hadden er ook nooit van gehoord.